zijn hier in het zuiden van het Lauwersmeergebied, Kollumerwaard om precies te zijn. En we wachten op de spreeuwen. En als het goed is komen die hier straks met duizenden tegelijk om in het riet te gaan slapen. En dat wil ik jullie graag laten zien. Ben dat ze? Nee, dat ben kiewieten. En ben dit ze dan? Nee, dat zijn ganzen. En die dan? Nee, die zijn te groot. Dat zijn grauwe ganzen zijn dat. Daar komen ze nog zeker. Nee, het zijn ook weer ganzen. U weet zeker dat u hier heeft afgesproken? Ik heb met ze afgesproken gisteravond. Ben dat ze? Ik vrees ze niet. Dat zijn wulpen. Kijk eens, daar komen ze aan. Daar. En je moet je voorstellen dat er gewoon ooit een klein groepje begonnen is om hier te gaan slapen. En langzamerhand is het uitgebreid met steeds meer kleine groepjes. En kijk, daar heb je ook een groepje van 7 stuks. Nou, die denkt, hé, daar zitten meer vriendjes van mij, laten we daar maar gaan slapen. En zo werkt dat. Maar, en hoe weten ze dan dat ze hierheen matten? Ja, vertel het maar. Ik weet het niet. Dat is een van die wonderen van de natuur. Zoals Ja, maar jij bent een boswachter. Ja, ik hoor het wel te weten, zal je zeggen. Maar ik verschuil me maar altijd maar achter dat de natuur nog vele wonderen in petto heeft. En dit is er één van.